Een nieuwe uitdaging, dat is wat Ricardo Offermans zoekt. Hij solliciteert als nieuwe burgemeester van Roermond, maar maakt één grote fout. Hij krijgt geheime informatie van Jos van Rij. De nieuwe baan gaat niet door en ook in zijn huidige gemeente is hij niet meer te handhaven. Net als Jos van Rij, ook hij stapt op. Het gaat je goed. Zorg goed voor onze stad. Os Leefvermun. Van Rij deed veel voor zijn stad, maar ging alles wel volgens de regels. De Rijksrecherche valt begin oktober bij hem binnen voor onderzoek. Roermond staat op zijn kop. Het is best ingrijpend, laat ik het maar zo zeggen, voor alle hoofdrolspelers. En daartoe reken ik ook mezelf een klein beetje. Nadat Van Rij opstapt, trekt de VVD zich terug uit de coalitie. En burgemeester Henk van Beers, die eigenlijk al met pensioen zou gaan, moet noodgedwongen langer blijven. Hij krijgt veel kritiek op zijn functioneren. Ik zou best fout hebben gemaakt, ja, daar ben ik van overtuigd. Dat kan ook niet anders. Maar de inzet is altijd 100% eerlijkheid geweest, 100% transparantie. En ik hoop dat ik daar toch enigszins in geslaagd ben. De affaire Van Rij breidt zich uit. Meerdere politici worden in verband gebracht met omkooppraktijken. En alsof de ellende nog niet genoeg is, veroorzaakt Jos van Rij ook nog een aanrijding. Voor burgemeester Henk van Beers is het nu zo goed als voorbij. Op 1 januari stopt hij na bijna 10 jaar. Hij is benieuwd hoe het afloopt. Ik zou willen dat gisteren al de uitslag bekend was gemaakt, want daar ben ik natuurlijk ook heel erg benieuwd naar. Maar vooralsnog ga ik ervan uit dat alles naar eer en geweten is gehandeld. En dat is tot nu toe ook de boodschap van Jos van Rij. Het onderzoek naar hem is nog in volle gang. De resultaten worden pas ergens volgend jaar verwacht.